Ik begin met het afknippen van de kraag. Hier heb ik wat ruim afgeknipt, omdat ik deze blouse zowel als een off-shoulder model wil dragen als een normaal model. Hou er rekening mee dat een elastiek nog in de hals wordt genaaid, zodat je wat extra ruimte overhoudt waar je het elastiek kan plaatsen of waar je een tunnel kunt maken. Vervolgens naai ik het elastiek in de blouse. Dit doe ik door de hals van de blouse 2 keer om het elastiek heen te vouwen en ik zet deze met een zigzagsteek vast. Kan gaan dragen als normaal. Nu ga ik aan de onderkant een tunnel naaien in de blouse, waardoor ook een elastiek gehaald kan worden. En ik haal het borstzakje van de blouse af. Ik vind deze niet zo leuk staan en dit doe ik met een toornmesje. Ongeveer 1 centimeter aan de onderkant. Elastiek door de tunnel te halen. Aan één kant van het elastiek maak ik een veiligheidsspeld vast, zodat ik het elastiek makkelijk door de tunnel kan halen. Als ik deze helemaal er doorheen gehaald heb, naai ik hem nog even met de hand vast. Tot slot is het tijd om voorzichtig het zakje los te tornen van de blouse. Een paar kleine aanpassingen, een blouse veranderd in een model wat ik weer graag draag.